tegenvallende teams in het zaterdagvoetbal. Velo wacht een moeilijke uitwedstrijd. En Te Verve en Vitesse Delft moeten nu echt punten gaan sprokkelen. Dit en meer dadelijk na de reclame, als we gaan vooruitblikken op het zaterdagvoetbal. Asta Casino op het Spui 27 in Den Haag is vanaf nu 24 uur per dag geopend. Het gezelligste casino van Den Haag en omstreken. Speel bewust 18 plus. Je eigen weg vinden. Niemand kan je vertellen hoe dat moet. Vrijheid is heel belangrijk voor mij. Het voelt goed als ik over de stad uitkijk. Maar ook gewoon knallen. Geen gezeur. Werken met gasten waar je wat aan hebt. Wij zoeken mannen die niet bang zijn en die de vrijheid kunnen handelen. Ben jij zo iemand? Kom even bij ons langs. Het kan snel gaan. Sporten met de modernste apparatuur. Bedrijfsfitness, personal training en groepslessen. Kom langs bij Sir Winston Fitness boven Grand Café de Halve Maan in Rijswijk. Hartelijk welkom vanuit het Sir Winston Leisure Center voor een nieuwe aflevering van Haaglanden Voetbal Weekend. We gaan vooruitblikken op het zaterdagvoetbal in een iets andere samenstelling. Onze vaste analist Rob Blankenstein, hij is er nog steeds bij, maar we hebben nu wekelijks een gast aan tafel. Dit keer Jan Linkhoff, trainer van Laakkwartier. We gaan eerst praten over wat actuele zaken en dadelijk dan hebben we wat wedstrijden uitgekozen voor de zaterdagcompetitie waar we wat op gaan inzoomen. Heren, welkom. Jan, Rob. Ik wil het eerst even over hebben op het zaterdagvoetbal, met name de lagere niveaus. Daar word je een beetje gek van elke keer in het seizoen teams die zich terugtrekken, Rob. Ja, vier klas, laagste niveau in West 2. Ja, het gaat helemaal nergens over. We praten natuurlijk expliciet over DHC en Wassenaar. We kunnen geen team meer op de been brengen, dus wordt het maar teruggetrokken. Ja, het is niveau kukelekuk, het gaat helemaal nergens om. En ik kan me voorstellen, zoals je als wat eens veld gewoon in die klasse zit, dan heb je mijn doel, kampioen worden en zo snel mogelijk. Nou, dat gaat ook gebeuren, maar ik kan me niet voorstellen dat je enige sportieve bevrediging uithaalt, laat ik het zo zeggen. Ja, Jan, je collega Herman Koninga, als je dan bij zo'n club bezig bent, het gebeurde voor de tweede keer of wat seizoen, ja, dat haalt ook alle energie bij je. Nee, niet het enthousiasme. Ja. Dat wordt wel een beetje getemperd, zeg maar. Ja, het gebeurt eigenlijk elk jaar weer opnieuw. Hè. Dat als je die andere klasse neemt, heb je natuurlijk Waardekastar onderaan. HPSV is de enige ploeg die altijd maar gewoon door blijft gaan. Netjes, al hebben ze maar één punt of een 120 goals tegen, dat maakt niet uit. Maar het rot is namelijk, ik ben in de competitie met Wateringsveld Gona is niet zo'n punt. Want die staan een straatlengte voor, die redden toch wel. Maar die andere pool waar vijf ploegen dicht op elkaar staan, als daar dan dadelijk weer Waardekastar uitvalt, ja, dan heb je weer kans dat er misschien één een wedstrijd gelijk gespeeld heeft tegen ze. Ja. En de rest heeft allemaal gewonnen. Nou, dan krijg je toch weer die verschuiving. En dat is wel een beetje zonde. Ja, bij DSC was het weer heel wat anders. Het was een team waar eigenlijk de club niet zoveel mee bemoeide. Er waren meer enthousiaste jongens die hadden gezegd van, we willen op zaterdag ballen. Maar dan nog, je naam doet het natuurlijk geen goed. Hè. Ze hebben ook al dat tweede zondagteam natuurlijk terug moeten trekken. Nu de zaterdag. En het rommelt enorm bij DSC op dit moment. Dus dat doet de vereniging gewoon geen goed. Dus ik neem aan dat de gemoeders schreuten zich wel een paar keer 's nachts omdraaien in bed van hoe gaat dat wel met onze club? Ja, dat is inderdaad niet al te best. Ja, en terwijl je steeds meer clubs ziet eigenlijk naar de zaterdag toe gaan. Maar goed, daar gaan we het later nog wel eens over hebben. Ik wou even praten over het zaterdagvoetbal. Als we dan in diverse klassen kijken, zijn er toch wel wat clubs bij die toch dit seizoen toch wel enorm tegenvallen. Althans, waar we veel meer van hadden verwacht. Ik kijk in de derde klasse P, een club als Lira, KMD. Had ik er misschien wel wat meer van verwacht. Ja, nee, dat vind ik te sterk gesteld. Afgelopen zaterdag ben ik toevallig bij Monster Lira geweest. Nou, uiteindelijk 4-3 voor Monster verdiend, laat dat voorop gesteld zijn. Maar het is een pool waarbij je twee wedstrijden achter elkaar kan verliezen. Maar aan het einde van de rit kan je ook makkelijk weer bij die bovenste 1-2 staan. Dus ik denk dat dat wel meevalt. Als je het relateert aan het feit dat bijvoorbeeld een Monster en een Lira vorig jaar gedegradeerd zijn, dan mag je verwachten dat ze inderdaad bovenaan mee gaan draaien. Nou, ja. Monster doet dat. Ja. Lira haakt nu een beetje af. Maar ik zie dat nog steeds als een kandidaat. Goed, Jan, in de tweede klasse C, SVC 08.
hadden we toch meer van verwacht begin van het seizoen. Een DSO, hoewel dat nu eindelijk wat compleet begint te geraken. Ja, maar die staan wel op de negende plaats nog steeds, DSO. En als je zo'n grote vereniging hebt met zo enorm potentieel aan jonge spelers. Ja, dan verwacht je toch wel dat ze maar minimaal bij de eerste 4-5 mee gaan draaien. En ze hebben nu een aardige dip gehad. Misschien dat ze nu weer compleet zijn. En weer hij heeft natuurlijk wel wat belangrijke spelers gemist. Hoor. Ze missen ook inderdaad een aantal belangrijke spelers, dat klopt ook. Maar ondanks dat vind ik nog steeds dat een club als DSO is eigenlijk nog zelfs tweede klasse onwaardig. En die moet gewoon eerste klas spelen met het potentieel. Het zijn natuurlijk wat jaren over de gemeente Zoetermeer. Dat moet minimaal een vereniging zijn die op zijn minst eerste klas en liefst hoofdklasse gaat voetballen. Ja, maar ik heb zelf natuurlijk bij DSO gewerkt, of in het Zoetermeer, zoals het mooi heet. Er heerst toch nog steeds niet een voetbalcultuur zoals die gewoon in Den Haag eigenlijk, of misschien zoals in Leidschendam of wat dan daar heerst. Een voetbalcultuur, daar zijn de eerste elftal altijd belangrijk. Ja. En bij DSO zie je het nu ook weer met de bestuurlijke problemen. Goed, hij is natuurlijk weggegaan, want het bestuur stond er niet achter bij Bent Tighem. Dat zal ook iets te maken hebben misschien met dat eerste elftal. Nou ja, misschien dat Ben zelf te veel wilde. Ik heb geen inzicht in wat hij dus werkelijk wilde. Maar het verraste me niks dat hij opstapt. Alleen na 7 weken is wel heel erg vlot. Maar het is daar, het robbelt altijd. Dat is zo gek. Ze zijn nooit in staat om de neuzen allemaal dezelfde kant uit te krijgen. Ik heb er zelf 3 jaar gewerkt en er was altijd iets aan de hand. En dat is hartstikke zonde voor zo'n club. Ja, te werven, dat heeft dit jaar nog nooit. Die is ook al 9 keer verloren. Dat hebben ze de afgelopen jaren niet meer meegemaakt. Ja, dat hadden ze van tevoren nooit ingeschat, denk ik. Zeker de trainer Huib Oostrum Soede niet. 9 keer verlies. En als je dan de laatste 3 seizoenen alleen maar gewend bent om te winnen. Ja, dan valt dat enorm tegen. Ik heb toch het idee dat ze zich een beetje vergist hebben, met name Huib dan, over de sterkte van die eerste klas. Althans had hij daar wel beter op zijn ingekocht. Ja. En hij heeft natuurlijk allemaal karaktertjes erbij gehaald. Ja. Die, naar verluid, is het nu alle neusje één richting op. Nou, ik geloof daar helemaal niks van. Ja. Want die gasten, dat is toch, blijft toch een speciaal. Nou, ze moeten in ieder geval punten gaan spokken. We gaan eens kijken naar wat wedstrijden die eruit lichten. Vierde klasse B, Hercules tegen Duno. Jan, Duno doet weer mee. Ja, absoluut. Ze staan bovenaan samen met Loosduinen. Maar er staan nog 2 ploegen onder die eigenlijk heel dichtbij staan. Ja, virtuele koplopers zijn, Hercules en Erasmus. Als die de inhaalwedstrijden winnen, dan wordt het weer gedraaid. Maar goed, daar zijn 5 ploegen die allemaal voor de titel gaan spelen. En dat is wel leuk in zo'n klasse. Laten we dat vooropstellen. De onderste 3 ploegen doen totaal niet mee. Nee. Want dat is geen discussie of je, als je daar tegen speelt, of je dan wint. Meestal vraag je alleen maar met hoeveel. Maar je krijgt van de ploegen 1 tot en met 7, als ik het goed in mijn hoofd heet, dat zijn toch ploegen die meedoen voor de titel. En dat is wel leuk. Kan spannend blijven tot het einde. Nou, dat blijft spannend tot het einde. En ze starten elkaar af. Ja, dat is echt spannend. Ja. Op 3B, Velo, dat gaat op bezoek bij Quicksteps. Velo koploper. Maar ik denk dat Edwin Vurus het daar niet makkelijk krijgt die Nijkerklaan. Nee, het is natuurlijk ook zo dat aan die Nijkerklaan nou niet een topveld ligt. Sterker nog, het is een knolletuin. En dat vindt Velo meestal niet lekker. Allemaal technische voetballers. Ook afgelopen zaterdag op eigen veld tegen Duindorp was het echt een narrow escape. En ook bij de week daarvoor tegen Naaldwijk, 2-0 achter bij rust, uiteindelijk nog een 3-2 overwinning. Dus als ze daar 3 punten halen, dan mogen ze denk ik de handen dichtknijpen. Want makkelijk zal het niet worden. Ze hebben misschien mazzel dat in verband met de vorst, dat het hoofdveld afgekeurd wordt. Dat ze naar het kunstgras moeten wijken. Ja, dat zou het worden. Dat zou kunnen. Ja, Naaldwijk Monster, nou je hebt Monster zien spelen. Begin van het seizoen was dat ook een hele verrassende uitslag. Even kijken. Nee, toen won Monster ook namelijk. Okay. Toen won Monster ook. En dat zie ik zaterdag ook alweer gebeuren. Want met name dan die Mike Perenboom en een Jean-Paul Seys, 39 jaar. Maar daar gaat toch wel iets van uit. Hij scoorde dan ook de 3-2 op een gegeven moment. Toch een rustbaak in die achterhoede. En die Mike Perenboom die schopte gewoon weer 2 in. Ja. Van eentje uit de vrije trap. Een hele bruikbare speler. Zeker. Jan, 3A, leuke streekderby. DBO tegen DSVP. Het lijkt dat Arie van der Pat op stoom gaat raken met DWO. Ja, daar lijkt het wel op natuurlijk. En ook DWO is eigenlijk ook wel weer zo'n club net zoals DSO, alleen iets kleiner zeg maar. Wat nog steeds eigenlijk te gek is dat ze derde klasse spelen. Ze hebben natuurlijk sowieso ook een behoorlijke jeugdafdeling. Ja. En op een of andere manier lukt het maar niet om eruit te komen. En misschien dat ze dit jaar een periode pakken en het alsnog kunnen gaan redden. En dat zou voor Van der Pat natuurlijk een mooi afscheid zijn. Zeker. Goed, en de tegenstander, DSVP, dat moet zeker nog punten gaan halen. Rob, jij ging eerder al deze week eens langs daar op de Groene Wijten.
En je sprak daar met hun trainer John de Letter. John, je bent al de laatste maanden bezig bij DSVP in Pijnakker. Hoe kijk je op die periode terug? Er zijn weliswaar nog een paar maanden te gaan, maar toch? Ja, nou ja, als club is het een mooie warme club. Alleen als trainer wil je meer in de zin van je wil bovenin meespelen. En ja, helaas wil dat niet lukken. En dat is structureel, want sinds je gekomen bent, helft van 2015-2016, ik heb het even nagekeken, 29 punten gepakt in eindstand, 26 punten gepakt, nu heb je er 15. En je hebt een probleem, je scoort heel weinig dit seizoen. Ja, en dat verklaart dus ook gelijk waarom we op dat moment zo weinig punten hebben in verhouding. We willen eigenlijk attractief voetballen, dus we nemen een risico achterin. Dan krijg je nog wel eens ongelukkige momenten waaruit op dat moment de doelpunt aan de verkeerde kant valt. Dus eigenlijk een wedstrijdbeeld bij ons is, zeg maar, zwart-wit gesproken, 3 kansen voor ons. 1 voor de tegenpartij, alleen die gaat er wel in en bij ons niet. Dan moet ik wel eerlijk zeggen, afgelopen zaterdag, Zwammerdam speelde heel leuk en kreeg ook kansen. Als je deze klasse vergelijkt, je hebt ook een keer, ik dacht het eerste seizoen, gespeeld in de min of meer Westlandse klas met een paar Haagse clubs erbij. Is dat dan nog een opvallend verschil of zeg je van, het maakt allemaal heel weinig uit? Mijn eerste instapje was eigenlijk de Haagse pool. Vorig jaar de Rotterdamse. En nu zit je eigenlijk een beetje Leidse, de dorpse pools. Het maakt niet zo gek veel uit. En dat bedoel ik mee te zeggen, omdat we het zelf eigenlijk niet eigenlijk bovenin meespelen. Ja, kijk je daar niet zo naar. Aan de andere kant zeg ik van, als je nu kijkt bijvoorbeeld naar de Westlandse pool. En dit heeft dan ook nog wel een beetje een dorpsgevoel. Is dat eigenlijk natuurlijk wel mooi als je daar tussen had gezeten. Aan de andere kant, ja, we zitten er niet. En nu ga je dus ook wel naar dorpjes. Alleen, ja, daar is de animo dan toch wel iets minder dan bij de andere verenigingen in dan de Westlandse Haagse pool. Zaterdag ga je bezoek in Zoetermeer bij DWO. De eerste was hier destijds, verloor je met 0-1. Wat kan je nog herinneren van die wedstrijd? Nou, dat hij in ieder geval wel gelijk opging. Alleen dat zij toch ook wel op dat moment een goede spits hebben. Een aardige een jong talentje wat eronder speelt. En ja, weer die verhouding. Wij krijgen wel kansen, alleen we scoren niet. En ja, dan krijg je dus dat soort wedstrijden die op dat moment goed vallen voor de tegenstander. En helaas niet voor ons. Maar over het geheel, ja, daarvoor zaten ze ook eigenlijk bij ons ook in de pool. Gaat de wedstrijd meestal wel gewoon goed op. Dus we zijn zeker niet kansloos. Het zal niet makkelijk worden, want DWO heeft toch wel verrast afgelopen weekend door met 0-3 bij koploper Sokkerboys te winnen. Dus dat geeft al iets aan, denk ik. Ja, en weet je, daarvoor hadden ze ook gewonnen. Dus wat dat betreft staan zij er goed voor. Maar ja, we moeten het zelf doen. Dus wij moeten gewoon zelf zorgen dat we op dat moment 1 meer scoren als DWO. En ja, qua kansen. En op dit moment zitten we er ook toch wel met de groep redelijk constant in. Dus ja, ik geef ons wel een kans. Tot zover John de Letter, trainer van DSVP. Hij geeft zijn ploeg een kans in die wedstrijd uit tegen DWO. We gaan snel verder en we zijn toegekomen naar de tweede klasse C, Rob Die Hagen. Ja, maatje te groot denk ik op dit moment voor die klasse. Probleemloos, ja, als je dat als promovendus voor elkaar krijgt. Alle chapeau voor trainer Wim de Jong en zijn mannen. Afgelopen weekend een nipte overwinning bij Voorschoten. Gelijkspel was minder meer de verhouding, begreep ik uit het verhaal. Maar goed, als je bovenaan staat, zit ook dat mee natuurlijk. En de concurrentie verspeelde weer punten, dus ik denk nog een wedstrijd of 3 en dan kan de vlag in top op Okkenburg. Goed. Het is opvallend dat ze, nadat ze van Lugdunum gewonnen hebben, dat Lugdunum in die 5 wedstrijden maar 1 punt pakken. Helemaal ingezakt. Ja, dan wordt het, dan wordt het makkelijk natuurlijk, maar wel. Ja. Maar je doet het zelf, ja. Eerste klasse B, Vitesse Delft moet nu naar Breukelen. Ja, het wordt wel tijd dat ze punten gaan pakken, Jan. Zo'nzelfde soort situatie waar jij hier bij Laakkwartier in zit. De trainer Peter Klomp, nu nog de hoofdtrainer. Volgend jaar wordt hij dan de technische manager. Ja, het is een 6-puntenwedstrijd zoals het mooi heet. En wij hadden het afgelopen zondag met een 8-puntenwedstrijd. Als je die wedstrijd wint, sta je 8 punten voor. En als hij ze wint, staat hij 6 punten voor. Ja, dat zijn hele cruciale wedstrijden. En dat soort wedstrijden moet je winnen. En meestal zijn dat ook geen goede wedstrijden, want daar staat heel veel spanning op. Dat blijft koffiedik kijken, maar je zou bijna zeggen, als hij daar gelijk speelt in de uiterstrijd, dan hebben ze nog netjes gedaan. Ja, afgelopen zaterdag pakten ze ook een punt op de valreep. Hebben we het wel even over gehad, te werven. Ja, dat speelt nu thuis. Ja, dat moet toch ook wel een keer gaan winnen. Maar Xerxes, DZB, is natuurlijk ook geen... Nee, geen makkelijke tegenstander. Nee. En
als Te Werven onder leiding van Huip Ausgrim Soede wat wil, dan moeten ze nu toch een keer echt 3 punten gaan pakken. Want dat gelijke spelletjes voetbal, dat schiet echt niet op. Nee. En of dat komende zaterdag gaat gebeuren tegen Sergio TCB, ik waag het te betwijfelen. Kijken we naar de hoofdklasse. FC Schravenzande is vrij, maar Noodorp komt wel in actie. De ploeg van Dick Boerenboom gaat naar Gouda om daar te spelen tegen Jodan Boys. Ze kunnen in punten gelijk komen. Aan de andere kant, Noodorp doet het toch denk ik helemaal niet verkeerd. Nee, helemaal niet zelfs. Ik denk dat ook dat is weer een samen met Dick Sloos, Dick Boerenboom is een heel goed duo om daar en dan met John Karels op de achterhand. Ja, dat is natuurlijk fantastisch werken daar. Ze doen het gewoon goed. En ja, ze hebben nog wedstrijd minder gespeeld ook, als ik het goed uit mijn hoofd weet. Dus als ze die wedstrijd daar zouden kunnen winnen, is het helemaal mooi. Maar goed, ja, het blijven natuurlijk altijd die uitwedstrijden. Het zijn natuurlijk niet zo eenvoudig. Maar ik denk dat ze sluw genoeg zijn om daar gewoon puur op de counter te spelen en heel stiekem met 0-1 weg te gaan. Dat denk ik. Ja. Dat zal me niet verbazen. Ze zijn in ieder geval volgens seizoen al een goede spits kwijt. Hè? Die Mark Lee, Manuela, gaat weg. Gaat naar Noordwijk. Dus we gaan het allemaal afwachten wat het gaat worden. We zijn hiermee aan het einde gekomen van onze vooruitblik op het zaterdagvoetbal. Dank voor uw aandacht. En Jan bedankt, Rob bedankt. Graag tot de volgende keer.